Zijn er ook meer lege woningen dan een paar jaar geleden? Kernen waar helemaal geen voorzieningen zijn. Dus de winkels en scholen zijn er weg. En daar merk je wel een groot verschil in de vraag. Bij de kleine kernen, want dat zijn dat van vaak, hebben meer moeite de woningen te vullen dan de kernen die wat groter zijn en de voorzieningen hebben. Daar is een vraagdruk, zoals ze dat noemen. Er is meer vraag dan aanbod. Dokkum is zo'n kern waar veel gebeurt. Je ziet ze hier achter mij, de rode. Hebben we gezegd, er zijn voorzieningen. Er zwagen we Stijnden, Wouden, Kolm, Dokkum. En ik vergeet nog één. Dan Wouden. Op dit moment kun je zien dat de dorpen binnen die het last van het voortrekken van mensen hier. En dus juist dus dan ook andere initiatieven ontstaan. Hovend weer zo'n voorbeeld. Hovend weer een dorp de prutte mensen voortrekken en weer gus het dorp van Dongendeel. Maar je zult dan initiatieven ontstaan van inwoners van Hovend zeggen van ja, maar dit laten we net gebeuren. Wij willen is het dorp willen wij levendig houden. Dus wij gaan initiatieven ontplooien om dat verhaal te krijgen. Onder andere het bouwen van het MWA daar, maar 200 vrijwilligers die het heel mooi werk hebben. Dat jouwt een enorme dimensie in het dorp. Dat jouwt zo zeggen omdat mensen zeggen van ja, maar we zetten de schouders eronder. Wij willen het dorp levendig houden. Vind je het wel prettig wat Holwert hier al je doet voor de mensen? Super, heel goed. Dus alles is hier. Wat vind je het leukst om dit dorp? Nou, omdat we vlak bij de zee waaien en je bent altijd veroveringen. En het is, Hovert is een heel mooi plak. Het is een oud plak en we vinden het hier heel mooi. En hoe lang ben je van plan om hier nog te blowen? Dat mijn idee. Want de krimp speelt het nou heel erg. Merk je dat ik hier in Hovert? Helemaal net. Nee, want hier is alles. En wat haal je hier al nog? Nou, een dokter en ja, alles is hier in Hovert. En het voldoet me hier heel goed. Doe nooit ergens zoals heen willen? Nee, vannacht ze vallen net. Maar denk je dat er volle bijen wolf voor het zoen willen gaan? Ja, omdat er hier geen werk is. Ben die leert had, daar is hier geen werk voor. Waar denk je dat al die bijen dan heen gaan? Nou, naar de grote steden. Buiten Friesland. Je ziet duidelijk een beweging, ook hier in de regio. Wat je landelijk ook ziet, dat de trek is naar de grotere plaatsen, naar de steden. Dus je ziet Frieslandwijd dat het eigenlijk concentreert in Leeuwarden. En bij ons zie je dat het concentreert in Dokkum en dat soort plaatsen. En hoe gaat het met die lege huizen in die dorpjes? Wat wordt daarmee gedaan? Dat is verschillend. In die zin dat het elke keer weer een keuze is. In principe willen we verhuren of verkopen, een van beide. En ja, als dat niet lukt, dan hebben we eigenlijk geen andere keuze dan te slopen. We hadden het onderzoek gehad van mevrouw Wagenaar en die zei van ja, de jongeren loeken wel voort, de brein erin, maar ze komen ook weer om. En dat is vanzelf hartstikke mooi. Dus aan de ene kant is het vanzelf heel vervelend dat je dus naar een andere samenstelling van mensen begonnen, maar het houdt ook weer kansen voor andere zaken. Nou, en daar ben ik heel blij om. RTV NL